in de auto af. Cross my heart, hope to die. Ik zweer het op het graf van mijn nog levende moeder. De voortuintjes hier in Wolder. Voertuintjes? Ja. Hebben wij niet voertuintjes? Nee, de voortuinen. Oh, voortuin! Ja, mooi hè? Nou, dat valt dus inderdaad op dat in Wolder de tuinen er perfect bij liggen. En dat mensen er werk van maken. Ik heb volgens mij in Wolder, in gans Wolder, nog niet één tuin gezien waar alleen maar grint in leed. Nee, hoeft toch ook Nee, niet. dat klopt. Dat weet ik niet. Nou, heel weinig in Ja, ieder Ik denk geval. dat er Ja. veel meer tegels gelegd worden dan voorheen. En dat er ook meer grind komt. Ja, Ja, vind ik. ja als we het dan over tegels hebben en hemelwater. Dat gaat natuurlijk allemaal richting Ja, de foute boel. Ja. ja, foute boel. Nee, maar dat is toch prachtig zo. Maar hier Is te genieten? hebben we daar geen last van meer. Nee. Nee. We genieten van de voortuintjes, ondanks het onkruid wat ik heb. Ja, oké, maar ook dit prachtige boom. Maar wat denk je dat... Ja, Osveld het op. We rijden de ganse provincie door. Ja. En Osveld het op, dat hij in Wolder, dat leed er allemaal perfect bij. Ja, hebben we allemaal tijd genoeg. Al zal het dat zien. We steden de kleine. Nee, het was vroeger ook. Vroeger, toen wij Ja, nog dat is altijd. kleine kinderen hadden, dan Altijd. zagen die tuinen er ook prachtig uit. Ja, altijd. Zolang als wij hier wonen is het altijd tuin geweest. Ja. De tuinen van Wolder. Ja, Die kunnen ze wandelingen organiseren. ja dat doet maar. Doen we ook Liever wel. niet. Wat is er zo leuk aan wonen in Wolder? Wat hij zo Wat leuk is er is. zo Ja. leuk aan wonen? De rust. Dat het Het hier nog groen. landelijk is. Ja, Ik heb net dat een je uur hier vlakbij gelopen. het groen zit. Ik kom net thuis. Ja, je kan prachtig wandelen Ja, oh, hier. dit Het is is heel mooi. ongelooflijk. Ja. Ja. Iedere dag kan je ergens anders Ja. naartoe gaan. Boodschapje Hoe Maastricht, hè? Ja, Prachtig. het hoeft allemaal de holle weg is af te gaan. Hij Is is dat een holle weg, hieronder? hierachter ja. Een prachtige holle weg. Maar hij moet er niet zeggen, want dan komen te vullen. Ja, dan... Het enige nadeel is dat jullie door de hang laten lopen. En denken van, oh hij ziet me geen eens. Dus ik laat ze maar lekker poepen. En ik ruim het niet op. Dat gebeurt hoor. al zo. Ja, dat is het enige nadeel. Jij niet, hè? Dan Maar dat probleem hebben ze dus op meerdere plaatsen, hè? Ja, Niet dat alleen- is verhaal Oh. wordt niet gekeken werd. Ik huur net, we horen op een andere plek in Wolder, dat hier is ook nog, even zonder namen te nemen, hier is ook nog een café. Wat Pepel. Zonder naam te nemen, ja dat is toch een café. Oké, slip of the tongue zullen we maar zeggen. Hè? Waarop? Nou, je krijgt morgen gratis... Nou nee, dat doen we dat niet voor. Maar dat floreert ook nog, heb ik begrepen. Er is een bloeiend verenigingsleven in Wolder. In Wolder is alles goed hoor. Harmonieën vooral hè. En De groene en de blauwe? Ja, ja. Dat is echt, wat wie wil u daarmee doen? En wie groot het die zijn? Dat werd geen ongetwijfeld beter dan Nee, dat ik. weet ik niet. Maar ik weet wel dat er heel veel zijn. Want als die hij met processie door de straat komen, nou dan is het echt meters. Meterslu. Wie lang woont je hier al? Veel wonen hier 35 jaar. 34 jaar. Dus, en even jij nog kijken. langer hè? Mijn zoon is... Oh, u voelde de vraag al aankomen. Ja, ik zat al te denken, nou wij wonen hier nog langer. Ja. We zijn niet de eerste, we zijn wel de eerste bewoner, maar niet de eerste koper geweest. Ik denk 47 jaar. Oh. Zo lang al. 46 of 47 jaar woon ik hier. Ja, ja. Met veel plezier. Juist. En je hoort wel Ben Hollandse. In het begin vond ik het verschrikkelijk hier, want ik kon de mensen niet verstaan. En we hadden een bedrijf en de eerste klant die ik hielp. Oh, worden we hier door een Hollander geholpen? Dus ik ging weer naar huis. U dacht, waar moet dat heen? Oh, ik was zo verdrietig. Maar toen de universiteit kwam, is het veel beter gegaan. Ja. En ik zou nou niet weg willen. Dus de internationalisering, als je het zo Heeft mag goed noemen, gedaan. van Maastricht, dat heeft het leefklimaat in de stad goed gedaan? Voor mij wel. Ja, voor iedereen denk ik wel. Ja, dat denk Nou, ik ik ook denk wel. dat natuurlijk de universiteit is een van de grote pijlers onder de stad tegenwoordig ook. In de breedste zin van het woord. Is ook zo. Ja, dus dat is allemaal goed gekomen. Wat was het voor een bedrijf? Verlichting. Verlichting. Ja. Dus veel mensen hebben door u het licht gezien.
Ja, in Maastricht. Dat is een leuke. Dus u heeft, Letterlijk en u heeft figuurlijk. echt uw steentje bijgedragen ook aan de ontwikkeling van de stad. Ja. En zijn Zeker bewoners. weten, ja. Met veel plezier, eerlijk gezegd. Maar dan nog de vraag, wat bracht u dan van boven de rivier naar het uiterste zuiden van ons land? Ik kom uit Eindhoven. Dus dat is Dat is alweer ook wat zuiden, hè? zuidelijker. Oké. Ja. Maar totaal anders dan hier. Ja, wij konden een zaak overnemen. En toen zijn we gaan kijken of we hier zouden willen wonen. En dat is gebeurd. En nu wilt u nooit meer weg? Nou, nee, voorlopig niet. Mijn kinderen wonen wel richting Amsterdam. Oh jee. Dus- Die zijn daar gaan studeren natuurlijk. En nooit meer teruggekomen. Godsamme. Maar nee, ik heb het hier nog erg naar mijn zin. Tuurlijk. Ja. Leuke mensen allemaal. Vroeger kende je de hele straat, maar dat is niet meer. Nee, er zijn te Dat is veel echt niet jonge meer. mensen. Ja. Die werken overdag, dus dan heb je al minder contact. Ja. Maar het is wel zo dat ze praten met je, dat wel. En je weet de namen niet meer. Nee. Ik kwam ze wel eens met carnaval tegen. En dan waren ze ook nog verkleed. En dan zie je Wie ze is helemaal dat? niet. Ja, ben je buurman? Oh, dus maar u ging er wel op uit met carnaval? Ja, wel geprobeerd. Maar ja, ik was dus gewend, hè. Eindhoven is ook carnaval, hè. Ja. Maar toch heel anders. Heel anders. Ja. Ja. Ja, je kunt Lampengat niet vergelijken met Maastricht, hè? Nee, Nee, absoluut niet. nee, Ik gelukkig. zou er ook nooit meer terug willen. Nee? Naar Eindhoven, nee. Vreselijk. Ik vind het vreselijk. Ja. Ja. Komt u er nog wel eens? Jawel, want ik heb nog familie te zitten. Niet zoveel meer, maar ik kom er wel. Ja. Familiebezoek en gelijk weer weg. Terug naar Limburg. Ja, Ehm, onder andere. U ziet er enorm kleurrijk uit. Is dat typerend voor u? Ja, dat denk ik wel. Maar ja, hoe ouder je wordt, moet je meer kleurtjes nemen, hè? Is dat zo? Ja. Als je in het zwart gaat lopen of in het donkerblauw, dan zie je denk ik iets ouder uit. Maar dit typeert u wel? Ja, vindt u het erg lelijk? Nee, ik vind het... Dat hij dat zo zegt. Ik vind het enorm leuk. Ik denk dan bij mezelf. Ja, ik ben gewend om in plaatjes te denken. U bent geïnteresseerd in kunst, cultuur. Zit ik er heel ver naast? Ik ben wel geïnteresseerd, maar niet zoals u denkt. Oh, Nee. Ik vind het gewoon leuk, kleurtjes. En kijk niet naar mijn schoenen, want ik heb net nee, dat zijn gewandeld. wandelschoenen. Dat zijn echte wandelschoenen. Ja, nee, ik zie er altijd. Ik heb Ja. altijd kleurtjes aan. zelf gemaakt? Nee? Nee, niet zelf. Hij mag nog tegenwoordig zelf te kneden. Oh, volgens mij wordt dat toch nog wel gedaan nu. Hoor. Nou, dat weet ik toch niet. Nibbelvuil in ieder geval. Oh. Het is toch duurder om stof te kopen en te laten maken dan verder te kopen. Nee, maar je moet zelf Als maken. hobby. Ja, als hobby. Als ja, hobby. Nee. Zou niemand maar weten. Goh, Maak hier zelf echt kleding. nee. En ik vrouw dat. Die wel. Serieus? Ja, nee, maar die maakt Maar nog wel voor de dingen. Ja. kinderen? Zelfs de dochter maakt al dingetjes. Ja. Nou, ja, dat heb ik Leuk, vroeger zit ook al, voor de kinderen gedaan. Maar dat wel. wordt leuk, zo'n kleintje. Ja. Maar zo'n lang lappen, toch niet? Nee, maar die maakt dan van die hippe dingetjes en zo. Ja, En ja. vindt ze leuk. Ja. Ook nog niet aan de lopende band, maar Ja, zo is af en toe. Hè. ja. Ja, ieder zijn hobby. Hey, en wat zien ook hobby's dan? Niet de hobby's, dat is vooral heel lekker rondom zo'n huis. Als dat allemaal ziet, die mooie natuur. Oh, het juist over de duiven die we de leemakker maakten. Zeg, heerlijk. Het morgens het raam open en loesteren door die kleine vogeltjes allemaal. Is toch prachtig? Ja, maar die duiven kunnen u gestolen worden dus. Jou Nou, niet ik zwaar. vind Ja, het prima. Ik ben helemaal voor de natuur en alles. Maar ik denk als ik ze net voor mijn raam heb, dat ik het niet zo prettig zou vinden. Ik heb geen last van duiven, maar mijn vriendin die verderop woont, die heeft ontzettend last van de duiven. Die zitten echt in nest, hebben ze erin. En daar was onze hele discussie, Ja. ging dat over. Oh, het gesprek ging Ja, net over de duiven. Nou zie ik uw schoenen. Ja. Nou, u bent toch ook heel kleurrijk, dacht ik zo. Ja, hoe ouder dat je wordt. Ja, inderdaad. Hij heeft zich aangepast aan de natuur. Ja, ik dacht misschien komen we nog ergens een holle weg tegen vandaag. Ja, dat Hè? is Schaamendorp. Is een prachtige alle weg.
De bekende Holleweg. dat is natuurlijk, als ze wil gewoon kijken, is met gevaar voor eigen Dat is leven. Hè? gek. Want, nee, ik Geef bedoel, er het puitje af. ja. Maar als ze hier zo loopt, dan zus ze het ook. Je kunt zelf lopen. De kinderen die laten zich naar beneden rutschen. Ja, maar totdat ze door is wel goed om lieg kijken dat ze niet in de... Ja, nou, zo rammen het natuurlijk ook niet. We moeten daar precies een poepie gemaakt hebben. Hè. Hoeft niet helemaal. Maar dat is dus, ook hobby is dus echt de plek wordt gewoond. Ja, natuurlijk. Heerlijk. Als het toch opgestezen, kijk achterhoed, heb ze groen. Vuren op, gaat ze groen. Wat wil ze nog meer? Ja. Als ze naar de stad gaat, heb ze niet dat uitzicht. En als ze een preutje met elkaar wil maken hier in Dan de komt ze buurt... allemaal wel tegen. Dan zijn de duiven gewoon een gespreksonderwerp. Mijn zoon woont in Amstelveen en die heeft hier altijd gevoetbald. Hij is 47, hè, dus. Maar als hij de Emilionlaan in komt rijden, Ja. Ja. dan kijkt hij of er nog iemand aan het voetballen is en dan wil hij het liefst nog zelf mee voetballen. Ja, dat is ook hoor. Die Echt grote, waar? hoor. Ja, die heeft gaan daar met die zo'n kleine plezier kinderen in mee gehad. voetballen. Kijk, daar staat een De goals. voetbalgoal. Ja. Ja, dat is echt heel erg leuk. Die heeft hele leuke herinneringen. Ja, maar er waren soms 20, 30 kinderen aan het voetballen en dat was nooit ruzie. Dat ging van groot tot volwassenen tot zo'n kleintjes, dat hobbelde allemaal zo door elkaar heen. Wordt er nog wel eens gevoetbald? Jawel. Ja, Gelukkig, de nieuwe lichting is er. De nieuwe lichting? Ja. Oh, dus dat is het ook zijn voordelen dat er jongere mensen Tuurlijk, hoe meer hoe beter. in de buurt Ja, komen. zeker, dat moet. Maar die wonen nu in het straatje en die komen nu voetballen. En de anderen die zijn nu allemaal zo rond de 2, 3. Dus over een jaar of 3, 4, dan staat alles klaar. Dan komen die voetballen. En komen er dan ook kleinkinderen mee? Ja, en of ze willen of niet, de bal is mee en ze moeten voetballen. Ja. Met papa? Met alles wat er is. Is toch ook leuk? Het is enig. En oma ook. Oma staat daar ook vaak Ja, te in de voetballen. goal. Ik heb 5 kleinzoons, dus dan weet je het wel. En die voetballen allemaal? Ja, gedwongen. Nee, als ze hier komen zijn ze allemaal aan het voetballen, ja. Bij ons ook. Die zijn nog niet binnen of ze zijn al buiten. Als ze aankomen met de auto is het meteen... Maar zo is het toch ook bedoeld? Ja, dat Ouderwetse spelen? Ja, dat is hier Kinderen echt zitten nog. veel te veel binnen. Ja. Maar zetten ze oma dan in de goal? Of, Nou, dat nog net niet. Nou, ik heb toch vaak genoeg aan moeten staan. serieus?